We zijn aan de Boshuizenkade in Leiden op zaterdag 16 maart. Voor treffen in de eerste klasse C tussen LFC, ofwel het voorheen FC Boshuizen, tegen Wipolder. Een wedstrijd aan de bovenkant van de eerste klasse, hoewel dat tegelijkertijd niet alles zegt, want de ploegen staan nog steeds bovenop elkaar. Wipolder al meerdere keren de koppositie gepakt, inmiddels weer kwijt. En de LFC dat heeft door recente uitslagen de aansluiting gevonden met de opstellingen van beide ploegen. Met opvallende naam bij LFC Levi Marengo, de laatste tijd toch veelvuldig op de bank bij de ploeg van Roberto Escudero. Verder voorin de gebroeders Bekooi en Ahmed Valdi, moet ik zeggen. En de gebruikelijke namen bij de thuisploeg. Daar hebben we het uitverdediger van Wipolder. Maar wordt daar goed opgevangen door Jordi Heemskerk. Kan dan aan de buitenkant stellen Ahmed Valdi. Geeft af op Levi Marengo. Levi Marengo popt de bal in de 16. Er staat dan Bekooi, in dit geval Mike Bekooi. Dan krijgt die bal niet doorgekopt. Kan dan slecht worden verwerkt. Dan krijgen we een uithaal van broer Tommy Bekooi. En dan is het 1-0 voor de thuisploeg. Jawel, goede goal daar van die speler voorheen van Fit Boys en VVSB onder meer. Die daar lekker soepeltjes uithaalt. Hier vangt hij die bal op. Dat even buiten de 16, even buiten het bereik van de camera. Maar dan in de korte hoek is daar doelman Dion de Jong geslagen. Wipolder afgelopen dinsdag voor de distriktsbeker uitkomend in de Bloemer tegen RCL. Het leed een kansloze 3-0 nederlaag. De eerste klasse tegen notabene de tweede klasse. En Wipolder, dat ging er recent ook al dik vanaf. Tegen Valken 68. En nu leidt LFC met 1-0. Dus wellicht een hele mooie middag voor de Leidenaren. Daar met Mo Sensen, de rechtsback van de thuisploeg. Geeft af op Marengo. Verlengt dan meteen op Van. Die komt daar een voorzet. Kan Bekooi koppen. Dat kan wel, maar niet voldoende kracht achter die bal van Mike Bekooi. En dan de redding van de doelman van de ploeg uit Delft. Wipolder, dat dus de laatste weken zeker niet in goede doen is. Maar het blijft een gevaarlijke ploeg dat veelvuldig op de aanval speelt. Zo ook nu, daar aan de rechterkant. Met dan een middenveld die gezocht wordt. En dan krijgen we de uithaal. Dat is een schitterende goal. Ja, dat moeten we wel zeggen. Dat is dan uiteindelijk Domenico de Vree die daar uithaalt. Domenico de Vree. En daar had doelman Francis Leslie geen verweer op. Raakt die bal nog wel. Maar komt er niet echt aan. Is toch te hard ingeschoten. Kennelijk voor de Leidse doelman. En zo hebben we een stand in balans. Daar met Ilano Lardé. Met een bal erop van. Die kan dan niet zomaar richting het doel gaan. Komt er heel kort op de keeper, krijgt Sensen nog de kans. Maar die wordt zwaar gehinderd daardoor Rob Overvliet. Rob Overvliet die onder meer uitkwam voor Noordwijk. En zo is het geen 2-1 voor de thuisploeg. Had wel wat meer ingezeten in deze situatie met Vandy en Sensen. Dan moet Heemskerk daar oppassen. Geeft een kort balletje en dan vrees ik dat hij erin gaat. Ja hoor, de bezoekers komen op 1 tegen 2. Ja, Esli gaat meteen naar Heemskerk toe. En zo ook Mo Sensen om hem een hart onder de riem te steken. Ja, het is duidelijk een fout, maar dat weet die verdediger zelf ook wel. Te kort teruggespeeld op zijn doelman. En dan kan Wipolder daarvan profiteren. Is Esli geklopt en leiden de bezoekers met 1 tegen 2. LFC dan met Heemskerk. Probeert natuurlijk zijn foutje goed te maken. Komt dan bij Marengo uit. Dan is het Vandy die daar handig en sterk aan de bal blijft. Gaat dan schieten. Nee, gaat dreigen. Wordt dan daar geattaqueerd en dan nog een schot van Mike Bekooi. Maar ook dit keer niet voldoende kracht om de doelman te verontrusten. Wipolder dan inmiddels aan de overkant. Werkt Hamdi weg. Vangt Wipolder toch weer op. Ja, de Leidenaren zijn het initiatief wel kwijt inmiddels. Daar mogelijk weer een kans voor de bezoekers. Bal dan richting de 16 naar de aanvoerder. Krijgen we een uithaal. Die bal gaat op de lat. Davy Uithoef heeft daar pech. Daar was Esli toch echt wel geklopt. En zo was het hier bijna 1 tegen 3. En ziet de middag er toch wel opeens heel anders uit. De LFC heeft het moeilijk. Hier met een overtreding van Mo Sensen. Dan twee gele kaarten achtereen. Mo Sensen de eerste overtreding. En dan Heemskerk die de bal tegen de speler aanschiet. En zo is de Leidse ploeg wel in last. Wat heet hier nog weer een bal op de lat. Ook weer buiten bereik van Esli. En zo heeft LFC het lastig. Komt het helemaal niet meer in het eigen spel. En daar ligt nou juist de kracht van de ploeg. Daar Mike Bekooi geeft mee aan Marengo. Die dan natuurlijk de linker flank zoekt. Waar heel veel ruimte is. Daarvoor Mensa. Die dan met de voorzet komt. Er kan dan nog bijna Tommy Bekooi bij komen. Maar wordt op tijd weggewerkt door de blauw-witten.
We zijn inmiddels in de tweede helft bij de speelstand dus van 1 tegen 2. In die klasse waar de verschillen zo akelig klein zijn. Daar goed verdedigen, wel ten koste van een hoekschop. Ja, het kan in deze klasse zoals gezegd alle kanten op. En misschien zijn er wel 7 of 8 titelkandidaten nog steeds. En dat terwijl de competitie toch echt al richting april gaat. Hoe opvallend is dat? Esli daar met de vangbal en hier dan met de uittrap. Die dan terechtkomt bij Vandy. Dat is handig gespeeld. Geeft hem dan mee op Bekooi. Toen Bekooi, wat gaat hij doen? Gaat hij schieten? Ja, daar komt dan dat schot. En dan wordt hij gekeerd door de doelwachter van Wipolder. Blijft de LFC wel in balbezit. Daar dan uiteindelijk met een bal die voorlangs gaat. En zo is er nog steeds die achterstand voor de gastheren. Daar met Omar Handy die het middenveld oversteekt. Moet dan wel zo langzamerhand gaan afgeven. Anders loopt hij zich waarschijnlijk vast. Dat gebeurt ook. Claimt dan een vrije trap. Wordt niet gehonoreerd. Maar kan LFC toch weer de bal overnemen. En aan de rechterkant dan uiteindelijk misschien weer aan een aanval gaan denken. Moet die bal dan nu voorkomen. Daar komt die bal dan ook voor. En het kopballetje van Bekooi is gevaarlijk zat. Maar wordt uiteindelijk gered door Dion de Jong. En zo blijft het een levendig duel. En is LFC ontzettend hard op zoek naar de gelijkmaker. Hoekschop aan de andere kant. Gaat dan ook weer via het aluminium uiteindelijk buiten het veld. Die bal komt er dan weliswaar niet in. Maar toch, Wipolder is wel degelijk ook wel op zoek naar die 1-3. Daar dan aan de linkerzijde kan LFC dan na ruim een uur spelen misschien terugkomen in de wedstrijd. Wordt dan afgelegd. Komt daar de kans? Nee, geen bal aanname. Ja, en dat is geen overtreding. Nee. Daar ziet niets in. En dat heeft de scheidsrechter ter velde ook door. Die ziet dit als een zwalbe. En krijgt Tommy Bekooi de gele kaart. Wipolder met de uittrap gaat dan over het middenveld. Dan moet LFC daar achterin weer opletten. Er komt daar een schot. Ja, het is nog lastig zat met stuit voor Esli. Maar pakt hem dan uiteindelijk wel. Blijft het nog steeds een wedstrijd? Gaan we wel de slotfase in van die wedstrijd in de eerste klasse C. Met opnieuw Wipolder aan de linkerkant weg. Dat dus zo'n slechte periode lijkt af te sluiten nu met een knappe, belangrijke overwinning. Ja, natuurlijk is het nog niet zo ver. Maar LFC de tijd begint wel te dringen. Daar Mai Bekooi, dat is een overtreding. Ja, die is dat te laat. En dan krijgt hij inderdaad de gele kaart. Ja, ondanks de protesten die er zijn. Maar ik denk dat de scheidsrechter van dienst hier wel gelijk heeft. Dan Mo Sense daar aan die kant van het veld. Dat komt er niet aan. Dan moet Omar Hamdi oppassen. Geeft Hamdi. Nou, dat is niet goed. Nee, dat is die hand. Dat is veel gemakzuchtig. Hamdi. Niets voor een speler zoals hij is natuurlijk. En dan gaat die bal weer op het aluminium. Dan komt de LFC toch wel goed weg. Maar zo roept de ploeg het onwel over zichzelf af. Sense met een overtreding. Ja, dan gaat de scheidsrechter nog een kaart trekken. En dat is zijn tweede gele kaart. En dan gaat LFC die duel met 10 man eindigen. Ja, tweede gele kaart. In dit geval dus voor Mo Sense, de routinier aan de kant van de Leidenaren. En dan ziet het er zo langzamerhand toch wel heel erg somber uit. Dat het tij niet meer gekeerd kan worden hier aan de Boshuizerkade. Ja, daar Sense gaat dan in een sukkeldrafje, verlaat hij het terrein. En de LFC heeft dan nog maar heel weinig tijd om wat aan die score te doen. Wipolder vangt dan hier op. Wordt hij nog uitverdedigd? Nee, kan Wipolder nog aanzetten misschien voor een van de laatste aanvallen van de wedstrijd. Komt dan een voorzet? Nee, die willen natuurlijk tijd winnen. En dan is het klaar. En verliest LFC. Zure nederlaag. Een belangrijke nederlaag uit. Wipolder gaat naar de koppositie. Nederlaag voor LFC uit Leiden.